Goedenavond, welkom. Goedenavond. Hi, Leon. Hi. Je hebt spullen bij je, mag je hier opzetten? De koffie. Leeg, neem ik aan. Ja, leeg. Ja. Dit is onze jury. Deskundig, Ja. streng, Ja. rechtvaardig. Dat mag je voor pitchen. Dat ga je helemaal in je eentje doen. Ja. Waarvoor hulde. Ga je gang. Dankjewel. Welkom jury. Kilo's gewicht en iedereen aan de Douwe Egberts koffie. Wat heeft dat met Tentjetuur.nl te maken? Alles. Tentjetuur.nl richt zich op de festivalganger en de zakelijke markt door het verhuren van tenten en ander kampeermateriaal. Het is uniek om 2 redenen. Gemak voor de festivalganger en naamsbekendheid voor de zakelijke markt. Gemak. Geen gesjouw meer met gemiddeld 15 kilogram aan kampeerspullen. Maar bij ons kun je ze gewoon huren op het festival tegen een lage prijs. En naamsbekendheid voor de zakelijke markt. Dit bekende koffiemerk heeft er alles voor over om zichtbaar te zijn op festivals. Onze tenten die zijn te bedrukken, waardoor bedrijven erop kunnen adverteren. 30.000 tenten op Pinkpop, 5 hectare vol. Allemaal met jouw merk erop. Dat is nog eens zichtbaarheid. Die combinatie, gemak voor de festivalganger en naamsbekendheid voor de zakelijke markt, dat is wat Tentjetuur.nl uniek maakt. Dankjewel. Dankjewel. Dus ik kom aan bij een festival, ik huur bij jou een heel pakket met een tentje erin en dat tentje is ook bedrukt. Dat tentje kan bedrukt zijn, inderdaad. Ja. En heb ik daar iets over te zeggen als consument of heb ik kans dat ik 3 dagen word uitgelachen omdat ik in een Durex tentje slaap? Die kans die is er, ja. Oké, Ja. helder. Ja. Jury, Matthijs, onze voorzitter. Ja, de eerste vraag die bij mij opkomt, heb jij marktonderzoek gedaan? Ja, dat heb ik zeker gedaan. Ja. Er is op dit moment 1 andere partij die ook tenten te huur aanbiedt op festivals. Het concept is daar dat die tenten, wanneer je daar aankomt, die staan al. En daar betaal je €90 voor een tent. En die huurprijs die vind ik zelf een veel te hoge drempel dat mensen ook gaan huren. Maar je tent is al opgezet voor je. De tent is al opgezet. Dat is wel gaaf. Maar ik heb met verschillende festivalgangers natuurlijk gesproken. En zij vinden dat juist niet gaaf. Want die tenten die staan allemaal in een rijtje als een soort van tentenkamp. Waardoor je allemaal bij elkaar staat. En je niet meer zelf je plekje kan zoeken wat mensen juist willen om die gezelligheid om te zoeken. Wij hebben juist het idee, je huurt het, je haalt het af en je levert het weer netjes in. Je betaalt natuurlijk wel een borg voor. Want anders weet ik zeker dat ik ze niet meer netjes terugkrijg. Rob, de laatste keer dat jij op een festival aankomt met je tentje, wanneer was dat? Nou, dat is toch wel een tijdje geleden, maar wat ik me wel daarvan kan herinneren, zeker als je 's morgens wakker wordt en zeker als de meeste mensen vertrekken zijn, is het één enorme ravage. En ja, wat ik me wel afvroeg, want je gaf net al half een antwoord erop, maar wat ik me afvroeg is, in die ravage, daar sneuvelt nog alles wat. Ja. En is in de schade aan die tenten en andere artikelen die je zeg maar verhuurt, is daar rekening mee gehouden in je verdienmodel? Dan, heb je dus geen borg, dan krijg je je borg dus niet terug. Je denk ik. krijgt sowieso dan je borg niet terug. Dus er wordt wel ook een verantwoordelijkheid van die huurder zelf verwacht. Maar dat kan ook voor de lage huurprijs die wij vragen. Denk ik dat het heel reëel is om ook een borg te vragen. En daarnaast heb ik natuurlijk nog steeds rekening gehouden met dat bepaalde schoonmaakkosten voor mijn eigen rekening zullen komen als onderneming. En ook bepaalde reparatiekosten. Dus daar zit een post voor opgenomen. Jazeker. Volgens mij zag ik dat schoonmaak- en reparatiekosten 20 cent per item waren. Ja. Moet je mij toch eens vertellen hoe je dat wil doen? Nou kijk, Slaapzak wassen en... Omdat ik natuurlijk borg vraag aan die huurders, ga ik ervan uit dat ik het tentje netjes terugkrijg. Voor diegene waar dat niet voor het geval is, daar heb ik die post voor. En daarnaast is het zo dat ik op het moment dat ik geef ze de keus, of borg betalen, of ja, je betaalt borg, je krijgt die borg terug als je het niet netjes inlevert. Als je hem niet schoon inlevert, dan houden we de helft van de borg in. Dus dan kunnen de mensen kiezen van wil je hem zelf schoonmaken of niet. En voor die helft van die borg kunnen wij hem Ik schoonmaken. denk krijg dat je je iedereen tent die helft schoon? van die borg betaalt. Ja, dat Ja. is prima. Hoe Dan krijg kunnen je wij je het voor tent schoonmaken. schoon in zo'n wc-wagen? Ik denk dat je het prima zelf schoon kan houden. En als dat niet het geval is, dan krijg je de helft van de borg niet terug. En dan heeft je hele tentje voor €30 gehuurd. En dan even vragen, het logistiek, want het is allemaal, iedereen komt wel redelijk verspreid, maar het weggaan is natuurlijk één grote uittocht. Ja. En dan moet je al die tentjes gaan controleren, dan moet je opeens een enorme piek gaan verwerken. Heb je klopt. daarover nagedacht Ja, hoe je dat gaat doen? Ja, precies. Dan zal ik dus ook moeten zorgen dat er een piek in mijn personeel is. Dus op het moment dat mensen weggaan, zal er meer personeel aanwezig zijn dan op het moment dat de mensen komen. Want die spreiding, zoals je zelf al aangeeft, die is er meer. Plus de handling is dan minder, want het enige wat je hoeft te doen is die pop-up tenten, die geef je mee. En de mensen zoeken zelf een plekje. Die gooien hem op en hij staat. Dankjewel voor je verhaal. Graag gedaan. Dankjewel. En, hoe ging het? Ja, vrij goed. Pitch ging goed. Ja, strenge vragen, maar dat mag ook. Wat was de strengste vraag? De meeste discussie gaat erover of ik die tenten en hoe ik die tenten weer schoon terugkrijg. En de kosten die ik daarvoor zal moeten rekenen. Ik vond het krachtig gebracht. Heel krachtig gebracht. Het is een
presentatie en zijn reacties op de vragen. Heel overtuigend. Maar de inhoud van het plan? Ik heb wel gevoel met wat hij wil bereiken. Ja, ik heb er wel gevoel. Maar ik denk dat het heel arbeidsintensief is en dat het veel meer kost dan hij denkt. Dus dat je uiteindelijk veel minder marge overhoudt dan hij denkt. En daarbij is de markt beperkt en ook nog eens een keer seizoensmarkt. Dus ik vind het als businessmodel minder interessant. Het Maar probleem is ook dat je niet even een pilot draait, want je moet die tenten wel aanschaffen. Ja. En de festival-eigenaar die wil ook een flinke ja, marge die hebben. willen, Dat gaat niet voor niks precies. straks. Nee, die willen ook nog gebeuren.